Er is waarom reageerd op de bekentenis van Jasper S. Juster joeg de 44-jarige oud-Waardster de verkrijfting van en de moord op Marianne Vaatstra ta. Ja, een vrouw en twee liter ben en die maakt het er van 16 en je maakt het er al. Het is net te begrijpen. Ik ken je net bij, eerlijk net. De sneeuw had nota net voor een soort oorlog zwargen. Er is gons minder vallen dan voor zijn en dat kwam ik nog eens letter. Bussen en treinen rieden voor het grootste pad nevens de dienstregeling. Ik de man van de struiauto's van Omrin hier een net volle werk. Directeur Paul van Gessel van Friesland Marketing leidt zijn functie deel. Dat baat in holisme de Rie van Tafelsjoch. Al rond december kwam Friesland Marketing in de probleem, terug dat de Europese subsidie net uitbetalen waard. De organisatie moest daarom het project Friesland Topattractie van 8 miljoen euro stopzetten. Provincies en natuur- en landbouworganisaties hebben een akkoord bereikt hoe de aanpak van de goorzoerlijst. Er is al gepraat dat de oewinterende goorzen maar rijst laten worden. De goorzen die hier Tieli terug binnen worden in een aantal verombracht naar de situatie van 2005. Die goorzen zorgen voor de meeste skeer. Joene vannacht opklarings en lichte ontmatige frost. Het wordt zo'n min 6 graden. Morgen begint met een soort zinnen. De temperatuur leidt om het vriespunt heen. In de nacht is er kans op ijzel.